Laat toch. Nee, ze heeft gewoon geen idee. Nee. En het geeft niks. Maar ga dan niet heilig en zielig lopen doen en voorzichtig met mij omgaan. Alsof ik gek ben of zo. Alsof wij een enge ziekte hebben. Wij hebben geen enge ziekte, je weet niet wat het is. En je gaat het ook niet weten tot je het hebt meegemaakt. En ik hoop echt dat je het niet gaat meemaken. Ik ben niet zielig. Ik ben heel zielig geweest. Maar toen was jij er niet, dus je weet niet wat het is. Ze bedoelt het goed. Ze bedoelt het goed. Het maakt me niet uit of ze het goed bedoelt. Ik haat dat, goed bedoelen. Ik haat dat. Ik heb zoveel goed bedoelende mensen om me heen gehad. Ik werd er helemaal ziek van. Ja, maar jij wil dus precies die jas. Die ene jas. Ja. Ja, ik heb ook maar gewoon een normaal salaris, snap je? Een normaal salaris, maar wel goed genoeg om een Turks vriendje in huis te nemen en vervolgens alles voor hem te betalen. Ja, hij is op zoek naar een baantje, dat weet je ook. Komt goed. Mama, dat is bullshit. Het enige wat hij doet is bij ons thuis op de bank zitten en met zijn poten aan mijn PlayStation zitten. Voor de rest doet hij echt geen flikker. Wie was die vrouw? Ken ik haar? No, you don't. Of is de kamer al verhuurd? Nee. Je mag best ja zeggen. Waarom zou ik dat doen als het niet zo is? Dat we zo diep kunnen zinken. Wat? Dat jij de deur van mij dichtsmijt alsof ik een stuk vuil ben. Wacht even, ik heb het idee dat iedereen hier... Hè? Sorry, Menno, ik wist gewoon niet dat jij... Jij moet je even helemaal overal buiten houden. Jij komt hier mijn leven binnen, ik ken jou niet. Jij moet even heel erg je mond houden. Ja, alsof ik... Jij moet je grote mond houden. Allemaal, jij zit je grote mond niet te houden. Wat ben jij een onbetrouwbare hond?